ga dichter bij je kroepen. Moet ik weggeven. Lekker. Lekker. Kijk een man fik. Het begint nog wel goed, hè? Oh jee. Maar is dat is dit die officiële kap? Nee, ja, dus hoe 83, hè. Wie dat zwijgels heb ons opgericht. Ja, dames en heren, welkom bij deze podcast. Wat gaat over Landgraf streaming, oftewel eigenlijk alle carnavalsmuziek van Landgraf die de laatste 30 jaar gemak is, proberen we inderdaad op alle streamingdiensten te creëren. En ik probeer ook inderdaad het verhalen te achterhalen van wie best in de muziek terechtgekomen en hoe zit neer voor mij. Ja, het is eigenlijk geen vreemde. We zijn eigenlijk al jaren bevriend, zo kent ze toch een nummer of niet? Zo kent ze het nummer, joh. De mensen gaan er niks hangensvuur. Dus dat, ja, inderdaad. Oké, dus het zal inderdaad het closer worden. Maar voor de lui die nog niet weten wie deze meneer is, mag je zich nu even aan u voorstellen. Ja, ik ben Edwin Pelen, of beter bekend met de vastelovend 4511. Vastelovensartiest uit Landgraaf. En trainen eigenlijk onregelmatig op tijdens het vastelovendseizoen. Okay. Gaan ze in het kort. En onregelmatig in de zin van, toen ving ze het leuk en ze optreden kreeg. Ja, het is geen pijl op te trekken. Het is geen agenda die u verloopt, maar het is gewoon deks nog spontaan. Dus dat vind ik vooral ook leuk. En is dat eigenlijk bedicht geboren vanwege het feit dat ze gewoon die ei kwijt wil? Of ziet ze zichzelf ook echt als een groot artiest? Nee, Rob. Ik vind het leuk om teksten te schrijven. En dan ben ik eigenlijk ook wel weer zo ik noem het maar eens arrogant om te zeggen, ja, dan kon ik geen tekst van een ander schrijven, maar wanneer ik het verzin, wil ik het toch wel zelf zingen. En dat is eigenlijk, dit is het eigenlijk. Okay. Want wanneer ik nou eerlijk ben, ik denk dat ik het optreden vind ik leuk, maar ben het zo langzaam tegen de vaste afdagen heet, en ik had er een aantal gehad, dan vind ik het toch wel leuk geweest. Ik vind eigenlijk het maken, dus het bedenken en het produceren vind ik misschien nog wel leuker dan het optreden. Maar uiteindelijk, wanneer ze het gemaakt had, wil ze natuurlijk ook het aan de lu presenteren. Ja. En wat is zo voor de belangrijkste? Tekst of uiteindelijk ook wie de muziek het klinkt? Dat is een moeilijke. Had ze mij dat 10 jaar geleden gevraagd, hou ik gezegd, door muziek. En ze mij nu vraagt, is het meer de tekst. Oké. En zal ik zich dat uitleggen? Kijk, ik ben ooit begonnen 10 jaar geleden. Nee, langer al. Ja, 10 jaar geleden eigenlijk. En om dat traditionele vastelovensmuziek, om dat te houden. Mm-hmm. Om dat in stand te houden, dat geluid. En, want het wordt natuurlijk zeker 10 jaar geleden, en het werd alleen nog maar meer. Het uptempo, noem het maar eens. Aan de ene kant het uptempo, aan de andere kant het songfestival gevoel. En ik vind het toch mooi om de traditie erin te houden. Maar, ben ik heel eerlijk, wanneer ik nu naar de laatste jaren kijk, en ik kijk naar mijn eigen optredens, merk ik ook dat alles wat ik niet in dat genre maak, dat ik dat eerder gebruik voor optredens dan het traditionele. En ik weet eigenlijk niet waardoor ik het kunt. Ik denk dat het ook meer het publiek is waarvan ze denkt van, Dus het begint zich eigenlijk toch steeds meer de moderne kant. Ik vind het al erg om het te zeggen. Ja, maar ja. Soms is het niet nodig. Maar dat is ook, wat ik om aan is een balans, hè. Ik bedoel, hoe is dit per definitie de beat rongen te gooien. Het kan ook gewoon, gewoon het moderne arrangement zie je. Ik bedoel, wat ik vooral mis in de traditionele carnavalsmuziek, als ik daar even mijn zegje mag doen, is bijvoorbeeld, het is allemaal truiten die de melodie spelen. Soms tot vervelend toe, vind ik zelf. En dan mis ik bijvoorbeeld af en toe dat leuke akoestische gitaartje. En een piano, dat mis ik bijvoorbeeld zelf heel erg in de muziek. Ja, ik ga het meer dat de traditionele arrangementen meestal toch nog al gaat rustiger zijn qua tempo. Ja. En dat is natuurlijk wat ze bij optredens van merkt, is dat zijn echt cafés en publiek waar ze deze plat kristen met. Maar laat ik zo zeggen, ik ben bezig met het repertoire afwisselend te maken, zodat ze een keuze kunnen maken. Wil ze toch de wals, of wil ze toch die traditie erin brengen? Of has ze ook in die repertoire nummers die gaat sneller zijn en gaat moderner zijn? Oké, en met ze nu zo moeten kiezen. Waar is dan
wenn het echt nog die een eigen maak is, wat spreekt dich dan qua oudheid, qua muziek, het meeste aan? Wie bedoelt ze? Nou ja, grote bedoel, is dat nu met de Beppie, is dat de Frans Teunis, Ja, of als je in een specifieke uit de Parkstad is een leuk vindt. Kijk, toen noemt ze natuurlijk nu 2 boegbeelden op voor de vastelavond, waar ze eigenlijk net in hem kind. Sterker nog, als had ze van Beppie een plaat van 30 jaar geleden opzetten, die kind nog herinneren. Dus wat ik net zag, omdat ik natuurlijk teksten heel belangrijk vind, ja, dan kun je toch automatisch bij de 2 uit Heerlen, Paul en Leo, die natuurlijk sublieme teksten maken. Ja. En dat die traditie ook nog wel in stand houden. En dat vind ik wel mooi. Wat ze gewoon ziet als tekstschrijver, mensen echt een verhaal wilt vertellen, mensen echt ruimte nodig has om tekst in kwijt te komen, ja, die traditionele arrangementen doen het heel goed. Ja, ja. Een uptempo is gewoon heel kort. Je kunt maar in een hele korte tijd die verhaal vertellen. En ja, dat is ook een uitdaging. Momenteel ben ik ook natuurlijk wel met een nummer bezig, wat waarschijnlijk gaat anders zien dan traditioneel. Aha. En dan merk ze gewoon van, ik wil eigenlijk de ruimte gaan, maar ik ga ze niet meer. Ik moet het veel korter maken. Ja. Je kunt ze ook wel oplossen door te zeggen van, nou, ik doe in plaats van 2 coupletten 3 coupletten, maar dan weet zo'n liedje ook wel heel lang. Dus ja, dat is een beetje de verandering. Maar ik wil niet zeggen dat ik het ene nooit niet maak. Ja. Maar het spitsvondige van Paul en Leo had ik eigenlijk... Ja, absoluut. Dat spreekt voor zich. Maar dan moet er neer ik ook afspreken. Dat moet er neer ook altijd. Ja. Absoluut. Met- Maar dan zie je ook, dat is ook een hele andere soort arrangement dan wat Ja. spreken op het LVK Ja. kunt. Dat is eigenlijk gewoon zo je bandje is. Een drummer, een gitarist, en een keyboard spelen Ja. of een Ja. jassen en een, wie heet dat andere ding? Kom op de naam. De trekzak. Trekzak. Ja. En dan had ze eigenlijk al het bandje eigenlijk klaar. Kijk, en wat ik bij immer durch Helemaal nog never. en dan never, wat ik daar heel goed aan vind, is een beetje dat rommelige, dat chaotische. En het af en toe In eens, de teksten. ja, maar dat viel die eigenlijk meer- ook wel met. Maar ik Van vind ons het, Tis to the Vladimir. ja, precies. Ja, maar gewoon dat beetje dat rommelige bedoel ik, af en toe eens even er tussen doorheen kijken en zo, om de sfeer erin te houden. Dat minder strakke, dat vind ik wel heel mooi. Nou ja, goed, Mark Hemmers is dan zich toch best een strakke drummer. Gezien de mixen die je in het verleden gemaakt hebben, weet ik dat wel. Maar ik snap een beetje inderdaad wat ze bedoelt. Maar missen dan ook net bijvoorbeeld, wat ik bijvoorbeeld heel erg mis. Ik bedoel, het is al niet zo serieus geworden van... we zingen over de oma die doet dit en dergelijke zaken. Ja, weet je, maar dan kun je al heel snel bij, kijk, ik noem net even gekscherend Songfestival-achtig. Bij voorkeur liedjes op het Songfestival. Ja, ik vind dat altijd, artiesten moeten dan, singer-songwriters moeten altijd een verhaal achter zitten. Ja, dat heb ik dus helemaal niet. Ja. Ik hoef niet een emotie te, ik hoef, wat ze vaker is, dat artiesten de beste producten maken en ze in een enorme depressie zitten. Hè? Dan maken ze, nee, maar dat huisje, hè, dan denk ik van ja, maar dat moet er ook altijd bij verteld worden, terwijl nee, dat had ik helemaal niet. Ik hoef niet van mezelf in de tekst te verwerken. Dat zit er helemaal niet in. Wat ik wel merk is dat ik net altijd dat wat ik erin maak, wil ik net het tegenovergestelde maken. Oh ja, dat is wel graag kennen. Ja. Dat kan ik ook wel een beetje. Dus gewoon te lezen over een goede relatie tussen de man en een vrouw. Ja, ik zou het dus net omdraaien. Ja. Ik maak dus het tegenovergestelde. En dan is het wel humor. Hè? Dan, Ja, en dat mis ik wel een beetje in de muziek tegenwoordig. Dus de humor vind ik, is wel wie dat maar dat is wat ze net bedoelt. Hè? Van het is vooral schön en goed geproduceerd. Maar humor zit er helemaal bijna niet in. En dat vind ik zelf wel een beetje gemist. Maar het is, kijk, het is, zo komt die dingen nog niet meer. De vraag is of het vastelavondspubliek überhaupt Erop zit te wachten. maar ik ga niet zo, hè. Nee, dat is ook zeker zo. Dan moeten meer een paar kreten in zitten die leuk kunnen metkijken, dan dat ze een couplet rustig is luisteren en bekijken. Het zich staan dat ook wel een stukje lu, hè. Ik bedoel, weet je, dan, er gaat op onze van Limburgse muziek.
En dan zeg ik, ja, maar wat weet je nu daadwerkelijk van muziek? Ik bedoel, de meeste jullie zijn geïnteresseerd in het LVK. Dat is 1 keer per jaar. Ja. En de rest van het jaar weten ze eigenlijk niet wat er speelt. Ja, daar had ze gelijk in. Ik bedoel, en dan werd in een winnaar gekozen. En met z'n beetje pech als mensen de 3 keer winst, dan werd er nog boe op die geroepen. Terwijl het nu zit, die hand zelf waarschijnlijk nog nooit gespeeld. Sterker nog, ik zal dich eerlijk zeggen. Dat is de scoop. Weet ze dat ik eigenlijk nooit naar het LVK luister. En dat doe ik bewust. Nee, echt niet. Ik luister helemaal niet. Dat doe ik ook misschien een beetje uit zelfbescherming. Want Ja. ik merk, wanneer ik een keer luister en die vinger lees je heel leuk, dan blijft dat zo. Ik ben gewoon bang dat gaat blijven hangen en dat ze dat... dat ze ik dat hoor dan metneemt. ja, dat ze dat metneemt. Dat deze, onderbewust, deze dat. Maar het is geen gebrek aan interesse. Nou, ik merk wel, en dan kom ik weer terug op wat van net al besproken, ben ik dan die ganse rits van liedjes even huur, en dan is dat maar 10 of 15 seconden, dan voel ik al meteen, dit vind ik leuk en dit vind ik niet leuk. Ja. En wat ik dan leuk vind, dat is dan toch weer meestal... En de hand van de zin van net allemaal zelf erin. Niet allemaal eens. Nee. Maar dan ben ik ook heel eerlijk, dan noem ik mich ter leek, en doe Ja. is de professional. No. Dan geef ik ook eerlijk toe. Nou ja, ik ga wel nu van de 10 keer voorspel ik inderdaad wel weer het LVK gewinnen. Ja. Ik bedoel, en daar zit ik wel eens neer. Ik bedoel, bijvoorbeeld Lieshouden As, dat denk ik van, wie kan ik vakjury nu in godsnaam 0 punten geven? Of gaat in die geest? Dan ik denk van, du snapt het net. En dat vind ik wel vaak. Ik merk, wat ik zelf wel vaak vind, is bijvoorbeeld, dan kijk ze naar LVK en dan denk ik, de hartstikke hebt met humor erin. En dan denk ik, dat gaat volledig langstig als jurylid. Dat denk ik, snap ik niet. Dan denk ik van, zit ze dan alleen maar voor de muziek door te beoordelen, geeft ze zelf niet op stap, want zo gaat van, ik woon niet gewoon. Het is gewoon super grappig. Even los van het feit of ze de muziek leuk Ja. vindt. Ja. Maar het is wel grappig. Ja. Maar dan mag ze zich aannemen dat de lui die daar gezeten hebben en die eerste keuze gemaakt hebben, was ze volgens mij op dat tekst voor de gaan liggen. Ja. Want volgens mij is dat ook de bedoeling. Dat dat wel metgenomen werd, toch? Zo ze denken. Ik bedoel, maar goed, Ik ben- wie vaak ben ik gezegd dat bijvoorbeeld voor verstond de Parkstad net. Ja, sorry, dat is slecht. Ja, Excuus, daar maar hoort ze ja, eigenlijk dan- niet, daar hoort ze eigenlijk niet in de jury te zitten. Want ik ken uit Noord-Holland alles verstoor. Ik ken uit Weert het verstoor. Rochel ken ik het verstoor. Linnen ken ik het verstoor. Ik ken het nog niet verstoor. Dus alleen wil ze dat die muiten doen om het te verstoren. Maar vindt ze dat bij de Parkstad of vindt ze dat bij ze toch meer nog een keer rondkijken? Nou ja, want ze inderdaad, want Luzand, dat zijn de Chinezen van Limburg, daar kan je me toch wel eens van ergeren. Dan denk ik, natuurlijk grenst dat inderdaad aan Duitsland. Maar, sorry, je kent zich ook gewoon eens een beetje de muiten doen om het te begrijpen. Waarom kan het dan dat een Jacques Vinders zo'n beetje door het ganse... Ik wil net als voorbeeld geven. Weet dat ook niet, is dat ook niet een beetje cliché geworden? Ik zou het zo best kennen als ze dat is, dat cliché is geworden. Zo van, laten we dat maar aanhouden. Dan hoeven ze niet van het schuldig te vullen dat we zo weinig punten aan het gegeven, bijvoorbeeld. Ja. Ja, kijk, ik ga bij voorkeur, vind ik het keer een kruisje. Ja, wanneer ik dat huur, dat geeft me mega de vastelavondsfeer. Maar ja, goed, daar ben ze met opgegroeid, dus dat kan ik niet los van elkaar zien. Dus ik ben het verkeerde vuurbeeld. Maar, Nou ja, Even- Nico Ploem brengt bij mij inderdaad nog allemaal wel Absoluut. een glimlach op het gezicht. dat is ook voor mij opgegroeid. Maar nogmaals, voor zit niet het goede voorbeeld of u. Maar terugkomen op dat humor. Ja, kijk, die 5 keer dat ik in een halve finale geslagen had, denk ik dat het bij voorkeur de humor in de teksten geweest is. Ja. Tenminste, dat had ik voor mezelf altijd gedacht van, nou, dat zal wel de reden geweest zijn. Los van het feit dat ik ze traditioneel gemaakt heb, maar ik weet niet. Nee, ik denk dat het meer de humor geweest is. Ik had niet toen, ganz eerlijk gezegd, wie ze daarmee begon. Best op een gegeven moment nog gewerkt voor een stukje advies. Had ik tegen gezegd, dit is een goede studio voor dat traditionele ding, dat is dat. En uiteindelijk ben ze inderdaad bij Master nog terechtgekomen. Ik had ook gezegd, dat ze deze teksten beschrijven zoals ze nu schreef, geef ik het geen 3 keer, dan steeds in een halve finale. Ja. Ja. Lu motto ga niet winnen. Ja. Daar ben ik ook heel eerlijk in. Nou ja, goed. Kijk, ik ga de afgelopen 2 jaar had ik u geslagen. Bewust. Ja, dat is ook dat ik prima. zo gaat houden van nou. En zo even niet, want ik hou niks. Ja, nu zit ik midden in dat proces. Ik ben eigenlijk al best wel laat, maar dit jaar wil ik dan wel weer eens proberen. Had ze al een melodietje
Vuurers. Ja, dat zal moeten. Ik ga dat melodie Nee, jij lang moet heter maken. plekken zoeken. Nee, dat mocht ik niet doen. Dat mocht niet doen, omdat het... Kun je Niet omdat ik het maar... Is het drie noten? Bijvoorbeeld. Laat ik zo zeggen... Laat ik... Welke kant gaat het op? Nou ja, dat is dus de vraag. Ik zit dus nu in dubio van... Zou ik nu toch die snelle versie maken die het kind zie je? Kan Maar- je twee maken? Ja, maar goed, dan kind ze maar Dan maakt ze er langzamer en dan liet ze er tweede liet ze remixen. Je kunt er natuurlijk maar in sturen, hè. Ja, dus ik weet het nog niet, Huub. Ik twijfel nog. Maar het verandert nog even tijd. Dus ik moet me natuurlijk ook laten adviseren door de arrangeurs van ja, maar ik heb natuurlijk die melodie al mondenlang in de kop en daar kom ik ook natuurlijk niet meer vanaf. Dus dan moet even in de leek dan moet zeggen van hé, maar dan kunnen ze het ook zo doen. Want dat lukt me niet meer. Ik kom er ook niet meer vanaf. Maar ja, we gaan dit weer een keer proberen. En nogmaals, ik zal altijd wel in die halve finale blijven hangen. Het zou wel leuk zijn inderdaad met een landgrafsartiest op het LVK zo storen in Landgraf, toch? Nee, ik ga er niet. Dat ben ik te bescheiden, dat geeft hem niet meer. Nee? Dat geeft hem niet meer. Nou, En dat wordt iets gezegd. Met misschien, wenn nu dit zien, hè, dit gesprek, zo met ik dat nu inderdaad zo gaat zoveel gewoon eens een keer de PR-kar opentrekken en in feite gewoon alles gaan delen. Zo best Ik kunnen. weet ook de lu, die straten en pleinen en weet ik wat allemaal geflyerd wordt, die ook niet in de finale stond. Nee. Dus uiteindelijk is het een stukje gunfactor. En ja, ik weet niet waar het in zit. Kijk, een solo-artiest in het LVK had het sowieso allemaal moeilijk, hè? Ja, Maar ik met 20 man op de bühne stond. En die doen die 20 maal de vrouw Kinger en de ouders, dan had ze zo al 300 sms-stemmen. ja. Ja, helaas. Daar kom ik niet aan. Dat geeft hem niet meer. Nee. Maar dat is ook niet erg. Ik ben die halffinale ben ik al meer dan tevreden. Ja, nou maar goed, ja, Sterker nog, ja, dat is het menige keer geweest. ja. Dat ik niet van ingevuld word. Weet ze nog wie daar alleen allemaal langskwam? Ja. Dat ze moest opgeven wat ze was op de dag van de Oetsa. Ik ga menige keren niets opgegeven. Ik ga zelfs een keer binnen naar Parijs gevlucht. Omdat ik zo het half. Het zal toch niet dat ze mij aan de deur stond. Nee, dat had ik niet. Nee, dat weet ik ook niet of ik dat. Nee. Verrotten het bij die halffinale. Oké. Even ganz terug. Wat is nou echt die, en dan weet ik in feite, moet ze nu het een en ander bekennen en daar kunt er nog eens een vriendje Ja. over vandaan. Wat is echt die brille begin geweest in de carnavalsmuziek? Ja, dat doet dat nu net vrugs. Doe kunst mee geven. Niet op voor het. 95. 93, 94. Ongeveer samen gewerkt. Ik als vakantiewerker. Bij die. En dan kun je op en van hey, hast du dit een zin om met een liedje mee te zingen voor Landgraaf? Ja. Nog nooit over nagedacht Nee. om te zingen. Ik wist het dat ik het koos. En wou ja, beginnen. dat zijn eigenlijk de eerste stappen. Hè. Dat voor ben je toenmalig. Help me even. LCMK. Ja, wordt het LCMK? Ja, Landgraafs Carnavalsmuziekconcours. Ja. Ja, en dan nou wordt OLCK. Oh ja, ja, precies. Nou, daar had ik, ja, daar ongeveer 3-4 keer metgedaan. Ja. Het was eigenlijk de eerste keer optreden en zingen. Volgens mij had ze toen nog metgeschreven van ik ben er Joep. Denk ik. Maar en veel lachen en veel gekken zeker. Dat zie ik er. Ja. En ja, daar hebben we, dat was eigenlijk de eerste. En daarna is het eigenlijk nog 4-5 jaar. Volgens mij komen toen ook, is het ook ter ziele gegaan, geloof ik, ja? Nee, nachtziek is nooit. Nee, zo. het OLCK. Volgens mij, ja, op een gegeven moment is een wisseling van de wacht geweest. Ja, en toen is het een paar jaar stop geweest. En dan ben ik eerlijk zeggen, dan denk ik dat ik misschien 20 jaar, 22 jaar, helemaal niks daarmee gedaan en ook helemaal niet de behoefte gehad om dat te doen. Nee, ja, god, af en toe wel. Het zijn donker dingen gezongen. Ja, en toen ben je wel allemaal met weer gegaan. Maar ik hou dat helemaal niet meer. Nee. Tot in 2015, dat ik dacht van, hey, ik ga een tekst gemaakt. Wat zou ik daar nu mee doen? Zou ik dat toch eens zelf doen? Dat ik daar dicht kom van, hey, wat zou dat gaan zien? En ja, ik zing hem nog niet meer zo vaak het liedje, maar Ja, helaas. Toen bent toch heel erg fan van. Ja, ik ook, ja. Sterker nog, ik ga hem mee compleet toen dat iemand te afronden, omdat dat echt een beetje gewoon. Ja, kijk, dat wordt toen, ja, dat zakten ze bij het LCMK ook. Daar komt nog bij het LVK komt toen het rapport
van de afkeuring van, wat zakten ze toen? Leuk voor op een verjaardag, maar niet voor het LVK. Ja, maar weet je, Ed, daar ben ik heel eerlijk, hè. Dat vind ik niet helemaal hoor. Ik bedoel, want de tijden veranderen. En op een gegeven moment komen er liedjes erbij, waar ze van denkt van, ken dat wel. Het stomste voorbeeld, ik zeg in 1993, hou ze de allerlaatste hit op. Wat ik samen aan opgenomen toen, die met de rakkertjes. En er zaten nog een paar leden van de Zwijgelsuppers bij. En de kroeg was afkeur in feite op een gegeven moment. Sorry, mijn huis wordt echt niet in de kavel thuis. Waar zijn van u beland? Nee, dat is ook zo. Snap ze? Dus ik denk, de ene pionier, ik wil me daar geen pionier nemen. Maar de ene die het dan op een gegeven moment waagt om inderdaad een house-nummer te maken. Of in ieder geval in de couplet, in het refrein. Zo te house beat rongen. Ja. Ik bedoel, dat weet ik gezegd, house wordt niet thuis in de carnaval. Nou, als ik nu in feite door LVK wil, dus ruur eigenlijk alleen maar house. Ja, precies. Of de mensen die wel op beat. Ja. Maar in ieder geval wordt het natuurlijk qua tekst. Zo de couplet en wat. Ja, ik vond het hartstikke leuk. En, maar dat kan ik me wel voorstellen. Natuurlijk. Maar ik ben heel eerlijk, wanneer ik het misschien nu zou uitbrengen nog een keer, dan zouden ze zeggen van, oh mijn god. Maar vastelovend is ook een beetje natuurlijk de grens opzoeken. Ja. En ik ken schoolvoorbeelden van gerenommeerde LVK-artiesten. Die houden in de tekst, en daar stond volgens mij een keer het woord, daar had ze dit gekloerd in. En die worden dus in stond in discussie aan het voeren of dat woord gekloerd, wat gewoon... Is gewoon een limit. Nee, maar niks. Maar daar wordt dan een afweging gemaakt van, mag dat wel of niet erin zitten? Kennen we dat wel? Want anders zou we misschien wel eens niet kennen werden. Ja, dat vind ik gewoon. Is een lange discussie. Ja, maar er werd ook wel gezegd van, ja, maar ja, weet je, Kinger zingen ook die liedjes van het LVK. Dus ja, of dat nu een argument is, weet ik ook niet. Ja, weet ik eigenlijk niet. Het moet algemeen geaccepteerd zijn in alle leeftijdscategorieën. Weet ik niet. Ja, maar ja, god en anders. Ik bedoel, ik had het ook wel met gemak dat ik op Pinkpop stond. En er stond Kinger van 11 of 12 neer van mij. En er zit nog een concert van Rammstein kijken. Wat is de verantwoordelijkheid van ouders daar? En als ze dan toch liever verantwoordelijkheid hebben van ouders, dan zetten ze oordopjes op. Ja, en dan ken ik de teksten van Rammstein niet eens, want ik ben zeker geen fan en ik weet ook niet waar ze over zingen. Maar ja, dat zal ook wel hier en door ons gaan. Nou ja, goed, het is vrij expliciet wat ze doen op het podium. Ik bedoel, de dingen gaan wetsen, en Kinger weten het tegenwoordig toch vrij gauw. Maar ik snap dat een bepaalde terughoudendheid mag er zeker in zitten. Ja. Nou had ik toch wel lekker op gevonden. Dan pak ik nu eens als vuurbeeld het liedje, maar van binnen best schön. Ja. Er stond wel wat regels in die ik zo schön had geschreven, maar mensen ze zouden lezen. En u weet wat ik ermee bedoel. Ja. Zou het misschien nog wel afgekuurd werden. Wie zal het zeggen? Maar welke liedjes best doen in het halve finale geweest? De eerste was van binnen best schön, dat wordt 2010. Oh, nog eens me vragen. Dat kreeg ze zeker met, had ik gehad. Ja. Ik houd van mij. Oh ja. Alles wat van wiet kunt, dat is lekker. Ja. Wordt de corona-versie volgens mij. Ja. In die tijd. En nog in. Slechte vuurbereiding. Hoe ik moeten weten. Het zijn toch 5 geweer. Oké. Dus. Ja, ze daar. En nu 2 jaar overgeslagen. Wel nummers gemaakt. Zelfs 2 nummers per jaar maken. Ik maak meestal de Zoomer-nummer. En ik heb met de vastelovend. Maar dan 2 keer gekozen om het vastelovend nummer ook met in de cover te doen. Ja, dan huurt het natuurlijk op. Dan, maar dat wordt ook min of meer om het repertoire uit te breiden. Nog het bekende materiaal. Want, daar ben ik ook heel eerlijk in. LVK-nummers werden meestal wel metgezongen vanuit de finale. Die ze ergens hangen in de halve finale. En ook nog eens onder in de regionen van de halve finale, zo in ieder geval. En dan merk ze gewoon dat die liedjes dat werd niet algemeen opgenomen. Nee. Dat is het niet. Dus dat zijn nog liedjes die ze eigenlijk tijdens optredens niet heel veel zal zingen. Dus dan kunnen ze nog altijd weer op het bekendere materiaal uit. En mensen dan optreedt, boeken ze dan heel veel repertoire van Anger of van met? Nee. Nou, covers bedoel ik met, ik zal altijd een eigen tekst schrijven. Ja. Ik zal nooit teksten van anderen zingen. Ik zal ook nooit letterlijk, noem het maar eens, in de mixer zoeken van bekende nummers. Nee, het zijn altijd eigen teksten. Okay. Al dan niet op bekende melodieën. Dat is een beetje door een landgraaf, hè? Ja.
als ze er nu, los van het feit dat je weet dat ze 1 keer gewonnen is. Ja. Als ze nog meerdere keer gewonnen Dat weet ik eigenlijk niet. Ik ben er even aan het denken. Nou ja, er worden een aantal prijzen, hè. Dus houdt het altijd landschapsslager. Dat had ik wel vaker gewonnen. Maar ik moet me toch niet te veel eer bedichten. Want ja, op een bepaald moment worden de dichtheid van landschapsartiesten in het hele... Heel erg klein. Dat wordt natuurlijk heel erg klein. Dus ja, dat... gewoon meestal al weg bent. Dus dat wordt natuurlijk ook wel, dat wordt eigenlijk wel jammer, maar op een bepaald moment houdt ze van de 15 artiesten worden 2 uit Landgraaf of 3. Dus, de Belvouwer denk ik toen nog de Prinsenrood. Ja, de Prinsenrood, dat worden veel worden de 3 die altijd eigenlijk door worden. Jawel, ben ik het goed dan nog een keer gewonnen of nog 2 keer gewonnen, dacht ik. Ja. Ja, en Scheefter, dat wordt op een gegeven moment geen commotie. Ja. Ja. Maar dat kunnen we nu echt ontkrachten dat er helemaal niks achter zat. Helemaal niet. Nee, dat wordt de van te veel bedacht. Nou. Ja, ik weet wel dat ik nog niet Hij was het eens dat ik prins word. Ik word stadsprins en daarnaast in de eer om in de jury te mogen zitten. En ik hou op dat moment ook gewoon echt het allerleukste liedje. En ik ben mijn ganse leven al zo'n beetje eerlijk geweest, ook met het samenstellen van de Limbo Top 10. Met de Limburgse 10. Nou ja, het beste nummer kreeg voor mij de meeste punten. Maar de rest van de jury was ook zo. Nee, dat was ook zo. Maar dan wordt natuurlijk wel eens gezegd van ja, ik kom van het niks. Opeens in dat jaar dat Stoep Prins wordt. Maar ik wist gaan het wie de hele wedstrijd werkte. Nee. Ik wist ineens dat ze Prins wordt. Ik wist ook niet dat ze in de jury komt. Nee. En ja, dat was ik dan wel. Geen idee. Dat is het eerste wat je voor Roger Mike. Dus dat vond ik eigenlijk wel jammer eigenlijk. Maar goed, mijn link is natuurlijk muziek, dus natuurlijk, daar stond ik wel op te wachten op de zondag dat ik dan mocht jureren. Ja. Ik bedoel, maar goed, naar Angers hier weet ik. Er zijn er natuurlijk nu op een gegeven moment die houden ze natuurlijk zo dat die 2 zijn bevriend met elkaar. Nou ja, goed, het verhaal dat de juryleden liedjes hadden ingezongen en bij het LCMK is zich ook niet vreemd, toch? Dat we daar aankomen en er komen diverse dames die de achtergrond dogen en dan op de zondag dan in de jury zoten. Dat kent zich toch ook nog wel uit. Ja, maar ja, weet je, ook die spoelen is dun, hè. Maar ik ben heel eerlijk. Nee, heel eerlijk, maar nu is net in feite als jurylid een liedje te zingen tegen een stuk of 4, 5 en vervolgens in de jury te doen zitten. Dat vind ik, dat is het treintje. Ja, ik weet het niet. Ik weet nog niet oprecht niet wat ze bedoelt, maar dat... Nee, maar hoef ook geen naam te nemen. Als ze het zien, weten ze wel. Mij maakt het überhaupt niet zo. Het feit is gewoon, wie Stoep Prins wordt, volgens mij wees je uitgeroepen in dat one week vuur het... Ja. Vuur het OLCK. Ja. Ik ken dit en ik weer een liedje maken. Dus ik vond natuurlijk al mondenlang, dat wordt gewoon allemaal veerdig. Ja. Pas zo. Maar goed, dat is er niet erg. Dat is geweer. Het had zich dan nog wel bewezen in die jaren daarna, dat het niet maar eventjes 1 keer was. Nee. Dat ik het oprecht leuk vond om te doen. Maar had ze zelf ook het gevoel dat ze bijvoorbeeld in Landgraf echt geaccepteerd was? Of had ze het gevoel van, mochten hier in Landgraf de artiesten nog wel wat meer omarmen? Nou, ik had net genoemd even de liedjes waar ik in de halve finale van het ORCK kom. Wow, een inspiratie voor hetgeen gebeurde. Alles wat van wie kunt, dat is lekker. Dat is eigenlijk een beetje... Had ik nog net gezegd dat ik geen liedjes maak van eigen ervaringen. Nou, dat is eigen ervaring. Verdomme, nu gans al goed geholpen wat ik nu kan vertellen. Dus eigenlijk is het gewoon allemaal maar lulkoek wat ik aan het vertellen ben. Maar goed, dat liedje wordt bij voorkeur een inspiratie. Alles wat van wie kunt, dat merkt ze wel. Hè? Dat men denkt, het onbekende, dat is... en dat merk ik zelf ook. Ik stond meer buiten Landgraaf dan dat ik in Landgraaf stond. Ja, maar dat is altijd wel zo geweest. En dat merk je bij heel veel artiesten die dat zagen. Ik ga dat zelf ook natuurlijk met Dish ook in het verleden metgemaakt. Dat ik met de carnaval wel heen hoor, maar dat was echt een bewuste keuze. Maar als ik voor de flap hou moeten gaan, dan hou ik elders moeten zien. En misschien had het toch wat te maken met dat ze te eigen is. Dus dat is niet bijzonder. Ja, goed, en dan vind ik het helemaal bijzonder met ze gewoon met die misschien kallen en dan nog een liedje kunnen zingen met elkaar. Ja, ik vind dat ook. Ik vind het oprecht toch wel jammer, maar het is wie het is. Maar daarom ben ik een keer en Vols en Heerlen en Ulestoort en weet ik wat, kom ik wel. En dan is het natuurlijk, dan werd het dan als bijzonder gezien, want dan weet ze toch. Ja. Dus ik denk dat het zo gaat is.
Hey, maar als ik muziek maak, kost het natuurlijk lang met geld. Ben ik ook heel eerlijk, in het begin wordt het best wel investeren. Nu ziet ze langzaam dat de optredens en de kosten elkaar compenseren. Dus dat gaat nu langzaam... Dus ze zit eigenlijk een beetje break-even. Ja. Grote winsten kon ik niet maken, jongen. Nee, in principe moet ze toch al even goed willen zijn. En daarvoor heb ik toch al €4.500 voor gestond zingen. En dan nog kreeg ik het niet van... Nee, flauwekul. Nee, maar dat is toch niet de opzet? Nee. Nee, ja, god, muziek moet vooral van hoe het hard komen en plezier. Mensen nu, even net kijken globaal, Limburgse artiesten. Wat zegt ze nu van, goh, wanneer ik het mag terugpakken, is dat voor mij goed landgraaf? Want min of meer, mensen ik cd met zou nemen, welke cd van landgraaf zou ze metnemen, of welke artiest zou ze metnemen? Nou, er zijn een aantal liedjes die het al, dat vind ik een geweldig landgraafsliedje. Bijvoorbeeld, in Worby ben ik geboren. Super. Dat is echt, dat vind ik een van de beste liedjes die gemaakt zijn. Ja, dan maken we die van Os natuurlijk, wil ik al net metnemen. Maar dat vind ik nou echt een liedje waarvan ik denk dat het ook nog wel Boeteworpig nog wel heel erg bekend is. Ja, ik ga met regelmaat iemand zeggen uit Kerkroo. Hij zegt van, ik schrik ik eens keer van de ganse zaal in Worby. Maar daar zit toch alles in. Ja. Daar zit zo het mooiste in. Ja, vind ik. Maar datzelfde had Shade natuurlijk ook, hè? Nou, dat is dan eigenlijk... Hey op de Shade is natuurlijk ook zo'n nummer. Niet hard Verloren, hey op de... Dat is ook super. Is ook een mooi nummer. Ja. Had nou jagen, dat godverdikke helemaal niet, hè? Nou ja, goed, nee, nou gaat natuurlijk ooit vullen nu zullen juks gaan. Met helemaal gemütligheid, nee, nou gewoon beginnen. Die is ook goed. Nou, dan had ze al 3 liedjes, dat word ik nog vergeten. Die is ook goed. Ja, en dan ken ik me nog alles van. Ja, dus dat zijn 3 liedjes voor staan. Ja, mensen er dan 3 moest noemen. Ja. Recent, hè? Want ja, in het verleden zijn er natuurlijk toch nog wel... Nou ja, ik had zelf allemaal wel een goed zwak gehad voor muziek tegen Durp. Ja. En dan vooral inderdaad door Zuid-Amerikaan. Oh, immer een plezier om hem op te leggen. Nog immer, gek als keer wat ik hem huurde, denk ik, is het toch een leuk liedje. Ja. En ik ga laatst dan met Leon Simons over gekald, dat is de arrangeur, dat is ook dirigent. Die zei toen ook, ja, dat is wel een ding waar ik nog allemaal heel erg trots op ben. En ja, dus is het toch inderdaad dat. Maar ja, dat is ook dat had ik bijvoorbeeld ook met Trio Quatsch. Ja, die bedoel ik ook. Ja. Geen die eigenlijk weet dat het goed liedje van de Big Benny gebaseerd is op Trio Quatsch met de Romeinen. Olé, olé, Ja, olé. ja. Ik bedoel, als ze dan terugloest, dan denkt ze, ja, de versie wordt nog net zo helemaal dat ze denkt van ik ga nu even lekker springen, maar... Nee, maar ja, wie lang is dat ook al geleden? Zeker, dat is heel lang geleden, joh. Ik bedoel, dus wat dat betreft, dat het gedateerd klinkt, is ook zo vreemd niet. En voor de lui die niet weten wat u vergeet, dat stond ze toch dan? Dan onderstond zo'n linkjes en dan kan ze op klikken en dan... Is dat zo? Ja, weet Ja, ik dan niet. maak ik dat waarschijnlijk aan, ja. Precies. Ja. U moet wel weten over die verhond, want de ene ken ik ook niet wat ze net doen dus. Welke? En dat ligt aan mij. Welke? Dat zag ze net. De Zuid-Amerikaan? Ligt aan mij, hè? Ik weet niet wat ze doen. Ah, joh, ik ken ze gewoon. Wie heet het ons? En dan... Oh, ik ga nu door. Nu wil ik die kwaliteiten van zingen niet ondergoed horen, maar het zet me helemaal niks. Maar dat maakt niet zo goed. Of dat linkje is te vinden, dat er überhaupt te vinden is. Of dat überhaupt te vinden. Ja, nee, ik ga dat. Okay. In meerdere vormen. Goed, nu even over het project Landgraaf gaat streaming. Ja. Wie ze toch wel eens nemen. Ja, vindt ze zelf van het project? Orne. Ja, ik bedoel, het is toch... Nou ja, kijk, voor het nu over, pak nou dat voorbeeld, toen noem ze een liedje waar ik helemaal niet weet dat het besteedt. Los staat dat ik weet waar ik het moet vingen. Is het natuurlijk wel schön dat mensen van al die jaren, en dat zijn er toch al best veel, dat voor ergens een verzamelplaats stond waar dat allemaal bij elkaar steekt. Ja. Waar ze nog kunnen slinken en waar ze het kunnen beluisteren. Dus dat vind ik wel heel erg goed. Want uiteindelijk is helaas het ORCK natuurlijk ook gestopt een aantal jaren geleden.
En om nu te verzorgen dat die juweeltjes die daar ingestuurd zijn niet vergeten werden, ja, moeten ze misschien gebundeld worden ergens op een platform waar ze bij elkaar kunnen zingen. Ja, vooralsnog zit er ook dat het 22 delen werden. En we zijn nog op zoek naar sommige tekstschrijvers en liedjes die inderdaad met je doorhand of andere liedjeshand. Dus daar zit nog sowieso allemaal welkom met elkaar te melden. Want ik maak er even geen 24 delen van. Maar met delen bedoelt ze niet 24 liedjes? Nee. In totaal, voor wat ik zelf aan kan vingen in alle archieven, met nog een heleboel hulp van bijvoorbeeld Radio Parkstad, Roger Fiepes, de liedjes beschikbaar had gesteld. Weet je, ik ga al die cd's handig. Maar het probleem is ook op een gegeven moment, die zit met discjockey metgegangen. En ik hou er al 2 keer of 3 keer gekocht. Dat u als achterom cup zit en dan gaat zo'n 3 keer. Nou ja, goed. En dan merk je toch op een gegeven moment, die gebrande cd's, die gaan toch op een gegeven moment, ja, daar had hij in een papierkop geplakt en de bovenkant niet en los. Dus dat sommige liedjes ook gewoon niet meer dogen. Dus uiteindelijk had ik het voor elkaar gekregen om al die 300 liedjes bij elkaar te krijgen. Grote lijnen had ik nog een gekker in de gevraagd van, geef ze toestemming? Ja, eigenlijk. Ik bedoel, in het Frans zender dat bij de Chintaler had gezeten. Dan zei je, ja joh, vind ik het prima. En eigenlijk is gekker eigenlijk positief daarover. Want ja, uiteindelijk wil ze muziek dat ze gehoord werd. Ja. Ik bedoel, en kijk, het enige wat ik nu nog wel eens moet uitleggen is van, er zijn inderdaad nu bij die vraag gewoon eens van, wat kost me dat? Nee, ja, het kost zich helemaal niks. Ik bedoel, mij gaat het inderdaad geen tijd gekost, maar dan geeft het niet over. Ik bedoel, zet er een verdiening voor mij aan. Nou ja, goed. Stel nu dat ze in Borg 1 miljoen keer gaan trainen. Ja, dan moet er inderdaad gaan bedenken voor de groep. Dat we nou op het gewoon laten uitdaten. Ja. Maar de kans dat ik dat bereik, dat ik misschien eens een keer een 25 euro ervoor krijg. Voor alle werk wat gedaan is veel. Ja. Maar nogmaals, Dat je dit er niet doet. Geet zich gewoon in feiten. Weet je, dat is om een voorbeeld te noemen dat Mario Brown, is onlangs overleden, kent ze wel. Ja. Dat zei me op een gegeven moment ook met de carnaval, zei dat van, kent ze het zo, dat ik die muziek kreeg. En zo gaat het eigenlijk bijna gekker jaar. Ja. Dat is ook de reden dat ik, zeker, dat ik ermee begonnen ben. Van, hassen dit niet, hassen zus niet. En weet je, ik ben op een gegeven moment ook geen bibliotheek. Ja. Los van het feit dat wanneer ik de titel van Chris het van me, maar er is ook met de carnaval, weet ze zelf ook. Er zijn momenten bij, daar werd ze net toe hupt en daar werd ze die alle kanten op het wringen. Dus ik hou zeggen, en wie dat Mario begint met komen, hou ze van weet ze, het is me nu zo vaak gewoon, zal ik gewoon er nog gewoon echt werk van maken. Denk ze nu ook dat doordat ze dit project gestart is en de muziek dus gaat beter toegankelijk is, dat het ook vaker gedraaid werd bij landgraafse evenementen met vasteland? Of dat zou een nevendoelstelling kunnen zien, maar of dat ook daadwerkelijk het geval is? Nou ja, ik moet zeggen, er zijn nog wel moeilijk, hè? Er zijn er nog een x-aantal lui bij die benaderd hadden voor remixen te maken. Ik weet daar best toen niet helemaal van. Nee, het is niet die ding. Maar het is wel, op het moment dat ze dat is, en die gooit ze in een nieuw jasje, een beetje een Joost Klein jasje, als je snapt wat ik bedoel, drukt ze er wel een nieuwe generatie met. En dan vind ik het belangrijker dat die nieuwe generatie weet dat het er is in een nieuwe vorm. Ja. Dan dat het nooit bestaan had. Ja. Want uiteindelijk blijf ik erbij. Er zijn een heleboel lui die hadden maar gezegd van ja, de carnaval zijn er hetzelfde, het verandert dan niet. Gedeeltelijk is dat waar, maar gedeeltelijk is het ook eigenlijk voor 99% hetzelfde gebleven. Want wie ik in verre 90 trainde, zag er nu ook al van ja, het wil maar modern. Maar Pepje werd er nog allemaal getraind. Toch? Ja, maar dat is wat ik zei. Dat doen ze natuurlijk wel de grootheden die natuurlijk uit een tijd komen. Dat de vastelandsartiesten, wensen ze maar op één hand tellen worden. Ja, ik noem het, er zijn er honderden, hè. We worden er vroeger pakweg 15 liedjes gemaakt. In de tijd van Viva Tirol en noem maar op. Dat zijn er nu 200-300. Ja, nee, dat is zeker. Dus dat is mijn mening, hè. Ik denk dat alle individuele liedjes nooit meer dat niveau zullen bereiken wat Beppie en Frans Teunis etc. bereikt hebben. In de zin van lotter van ieder jaar misschien 1 of 2 nummers
En dan zal het waarschijnlijk ergens in de hoge regionen van het LVK zie je in de finale dat die over 20 of 30 jaar nog gedreigd werden. Denk ik. Ik weet het niet. Dat is allemaal de ene uitzondering op de regel. Heilige plekken bijvoorbeeld, dat zal altijd nog gedreigd worden. Is dat in de massa zo wie de nacht zo lang, ik denk dat ze dat niet met elkaar kunnen vergelijken. Ja. Want er zullen altijd wel van die klassiekers boven komen die je niet vergeet. Maar ja, om dan nog even antwoord te geven op mensen dat het niet gedreigd werd. Nou ja, ik ben nog heel eerlijk. Hè. Ik vind ook gewoon, als je een landgraf als discjockey actief is, als je ook gewoon... nou, ik wil niet zeggen dat ze de lumots opvoeden, maar ik vind ook gewoon dat ze zich verplicht om af en toe ook zo gewoon te trainen. Ik ga dat ook gedaan. Er zijn ook wel eens lui die zachten tegen me van, zou ze alsjeblieft de groep niet willen trainen, want die huren zich al zelf te vaak. Gewoon wel niet op bij het is. Oh. Maar dat gebeurt ook. Er zit allemaal nu bij die hand een hekel in een bepaalde groep, dat zal ze altijd hebben. Maar ik vind wel dat ze zich verplicht om bijvoorbeeld zo'n dingen wie in Warburg te trainen, of in GT net weet. Enzovoort, of Mineshade, of... Ja. Maar ik denk, ik ken het fout al, maar ik denk dat ze daar op dit moment nog redelijk uniek in is. Dat echt het nog opzet. Ja, misschien wel, maar misschien moeten we ze gewoon een stam op een eier geven. Mag ik dat zo zeggen? Op YouTube. Of op Facebook. Maar zo doen, ik kwam eens een keer op een feest en toen begon ze het al het laten werden en dan had ik toch een keer gevraagd van, zet een schat van 4511 op, nou die jongen dat kijkt me aan en volgens mij gaan we gewoon de Spotify-lijst, dus hoe ze het maar in te tekenen en vink ze het, hè? Maar wist u dat? Nee, die heb ik niet zitten, die heb ik niet. Wie is dat? Ik denk, ja, ik kom er verder ook niet op in. Al één keer eens aangedurfd om mijn eigen nummer aan te vragen, maar dat doe ik normaal nooit. Nee, maar weet je, het is natuurlijk ook, de moet ook als discjockey zijn een beetje durven. Ja. Weet je, de kent wat allemaal zagen van, ik doe de plaveide paden, om het zo maar even te zeggen. Ja. Hè, de veilige weg. Maar dan moeten ze ook allemaal toe denken, ik zeg, weet je wat, even geen Big Benny. Ik zet nog gewoon van muziek tegen durven. Ik ben het helemaal met je eens, maar... Maar dit is ook een opbouw, hè. Ik bedoel, kijk, wat mij toen op is geleerd, ik ben een discjockey, hè, is van, nu genoeg kunnen we wel in een baklui naar binnen. Nou ja, goed, wat de vuren liet ze dan af en toe een beetje afkeulen en dan schiet ze wat door. En dan kan best een nummer van Landgraf tussen zitten. Ik bedoel, ik ga de laatste keer weer inderdaad getraind aan, op vele malen verzoek, vanwege het feit dat het me al te vaak gevraagd wordt. Ik denk, ja, weet ze, als het me zo vaak moet vragen, dan kon ik maar eens een keer. En ik vind best veel Landgraf getraind. En dat wordt net scheef op. Nee. Maar ik denk ook, wat dit is, lu weten wie ik ben. En dat ze weten van, ja, dan kun je toch toch niet lauw maken. Dat deed ook wat er wilt. Maar dat is eigenlijk ook wat de moderne discjockeys doen tegenwoordig, de house DJ's. Ja. Du weet wat ze kent verwachten. Ja. En die zullen net op een gegeven moment opeens naar hardcore trends gaan, of wie de ganse krommel gaan mee. Die zullen altijd in hun ding doen. Maar ik vind wel, dan moeten ze discjockey die ook af en toe durven van, zeggen van, ik ga me geen een beetje biggelen, zeg maar, dat is best leuk. Ik zet het gewoon eens op en kijk wat er zaal deed. En dan kan ze hem nog helemaal afkappen, dat de meeste discjockeys toch tegenwoordig. Ja, precies. Platen afspelen, weten ze gaan met wie dat in elkaar zet. Ja, en dan kunnen ze natuurlijk nog bij het aspect, en daar hebben we veel vaker de discussie over. Het is natuurlijk niet alleen de muziek op dit moment, maar voor videoclips is het natuurlijk ook wel belangrijk. Zolang er enige creativiteit is, had ik er geen moeite mee. Maar soms had ik goed gevraagd van, jezus jongens, 5, 6, 7.000 euro voor een videoclip. Ja. Zeg, kom op. Ja, ik ben het slechtste voorbeeld, hè. Want ik ben al 3 jaar met tig videoclips aan het maken en om met het 4 voor 12 is, dan hoor ik af en ik denk van, 44, 11, 4 ik voor wil 12. het eigenlijk niet. Je hoort het in het beeld, hè. Het hoeft voor mij niet echt. Maar ik weet ook dat ik een keer niet zonder kan. En ik ben ook, dat vind ik dat ook wat te veel werk. Ik denk van, daar kun je een heleboel bij kijken. Want wanneer ik zo'n liedje geschreven en ik ga het geproduceerd en ik ga het ingezongen, kunt dat er ook nog achteraan. Zo'n videoclip. Maar dat kunt toch omdat ik het waarschijnlijk veel te groot maak voor mezelf. Ja, maar ja, god, ik bedoel, ik ga al een paar keer aan. Ik denk een mooi script geleerd. Ja. En dan denk ik wel, ja, maar waar hol ik nu vandaan? Jij kunt nu een godsnaam een mini-videoclip. En nog dit allemaal, en ervan is allemaal nu nodig. Ja, weet je zelf. Ja, daar hebben we nog wel eens een verschil van mening over. Ik wil dan altijd wel zo'n entourage in een café wel lekker veel luzen. Dan noem ik uiteindelijk die videoclip uit 2011
17 eenmaal Prince te zien. Ja. Die laatste shots in dat café, ja, dat is waanzinnig. Ja. Dat vind ik geweldig. En dat blieft allemaal in de kop van, dat zou ik wel een keer willen, maar waar hol ik al die lui vandaan? Wie kunt überhaupt? Maar, ja, ik zal er toch een keer aan moeten. Ja. Maar ik huur wel. Ik huur het wel zitten, ja. Maar ik dacht dit jaar, ja, ik ga het niet beloven. Ik zet hier al een tikje verder, zou ik zeggen. Misschien kunnen de lui onder waar is ze het opzetten trouwens dit? Waar is dat, Facebook en ja, YouTube. Misschien kunnen de lui reageren van, hey, dat is een leuk idee, ik wil me hier aanmelden. Ik vind het toch leuk om een videoclip mee te doen. Misschien plukt dat met je voor de streep. Ja, dus eigenlijk het eerste nummer wat gaat aankomen, Slopen om voor s'nachts. Dat is even de nieuwe titel van het... Nee, dat is niet het. Nee. Eigenlijk gezegd, dat doe ik dan niet. Maar dat is eigenlijk een beetje het zomernummer. Wat een beetje een verlaat zomernummer. Septembernummer. En aanloop op de vastelavond. Dat werd op dit moment afgerond. En dat zal bij voorkeur wel een liedje zien. Waar ik zeggen van, nou, dat zal wel eens een videoclip kunnen zien. Aha. Maar, ja, laten we nu maar eens enthousiast reageren of dat überhaupt... en dan... Misschien dat ik het aandurf. Maar dan merk je wel, dat hulp natuurlijk ook wel heel erg met tegenwoordig. Hè? Ja. Of het nog gaan in die gaat aan het einde. Dat is ook een beetje net zo wat je wil gaan, want er zit al bijna niks stond. Los van het feit dat ze er waarschijnlijk niet zo richtig willen gaan. Maar wat best u eigenlijk in het dagelijks leven? Wat is die beroep eigenlijk? Nou ja, ik zit eigenlijk zit ik meer aan de creatieve kant. De creatieve kant van communicatie en marketing. Maar eigenlijk in het hele vlak. Dus moest ik voorstellen, ik ben ooit met internet begonnen in een tijd dat gewoon één vak was. Hè? Ik had die zelfs dan nog in metgeslept. Ooit Limburg Online begonnen. Dat was ooit de platform. Toen waren L1 hou nog niet in zijn website. Nee. En 4 houden Limburg Online. Dat was een doelstelling. Iedere Limburger moet online gaan. Kroeg ze nog zo'n CD-rommetje met internettoegang. En dat was eigenlijk we vernoemden dat toen een portaalsite. Nu zouden ze dat noemen een community voor Limburg. Waar van alles op stond. Dat was nieuws. Dat was, nou, noem maar op, bioscoopagenda. Daar zouden een paar shops zoten erin. Daar zouden het eerste Limburgse stripverhaal in. Dat was eigenlijk... Daar zaten ook muziekrecensies in. Daar zaten prijsvragen in. Noem maar op. Dat was eigenlijk een community alleen gebouwd voor Limburg. En dat was eigenlijk toch ze dat alles. Nu zie je dat internet heel erg opgesplitst is in allemaal vakgebiedjes. Die deed social media, die deed analyse, die deed allemaal gaat. Dus dat is een beetje de achtergrond. En dan had ik het meer over online. Maar uiteindelijk de traditionele communicatie. Het drukken op papier. Waarvan jullie zagen van ja, dat is toch allemaal niet meer duurzaam. Dat is toch ook wel mooi om gaat vast te gaan. Een brochure of gaat... dat bedoel ik zie alles wat nu een beetje afgestudeerd is. Sommige is ook een beetje gebakken lof of net. Is het een beetje met me eens of net? Wat pakt ze als wat bijvoorbeeld? Nou ja, ik bedoel, als ze nu kijken, bijvoorbeeld had ze een social media content creator. Dan had ze een social media fotograaf. Ja. Het is zo gedefragmenteerd, kan ik het zo zeggen? Ja. Dat ze bij zichzelf denkt, jezus man, dat zou ik gewoon in een maand kennen. Huur op. Nou ja, uiteindelijk, vroeger gaf ik nog les in social media, ooit 20 jaar geleden aan bedrijven. Uiteindelijk zie ik dat ik me steeds meer en meer ben aan het ergeren over al die kanalen. Maar dat heeft meer daarmee te maken met een generatie die nu alleen maar heel erg bezig is met zichzelf een identiteit te geven. Dat is het allerbelangrijkste. Ja. En het is natuurlijk heel veel gebakken lucht. Maar dat mag niet zo, want het bent blijkbaar... Ja, en dat bedoelt ze vooral inderdaad de zogenaamde, wie heet die daar? Die influencers. De influencers, ja. Ik mag het niet zeggen, maar wanneer ik alles een grote hekel aan heb, dan zijn het de influencers. Ik vind het ook helemaal niks, ik ken er niks met. Nee, en het is er nog, weet je vaak ook niet dan al zo dingen, het is er gewoon nog op. Nou, de wits dat het niet oprecht is. Ja, maar ik weet ook het dat het betaalde. Ja, nee, dat bedoel ik. Ik bedoel, als ze niet betaald zouden werden, dan zouden ze het ook niet. Dus over muzikanten en dingen, ik weet niet wat ze ervoor afschrijven, maar er klopt helemaal niks van. Daar klopt gewoon echt helemaal niks van. En wat ze zien, schikken het deed elkaar nou. Ja. Wie vaak dat ik dit filmpje zie, dan zit er in het te loesteren, en dat noemt zich dan zelf muziekkenner. En die loesteren dan voor de eerste keer naar Whitney Houston, en dan gaan ze opnemen. Wie ze reageren op de eerste keer loesteren nou. Ja, dat is toch gewoon echt, dat is toch belachelijk.
Nee, ik had wel eens van die fragmenten gezien waar ik denk van, dit is wel oprecht. Maar aan de andere zijde denk ik ook van, het is elkaar allemaal nu wel een beetje... Het werd allemaal nog. Ja. We zitten daar natuurlijk nu ook een beetje min of meer toe. Maar, Ja, het wordt die idee, dit is voor mij. Wil ik maar even zeggen. Maar het is gewoon, eigenlijk ook gewoon een leuk gesprek en dat is wat Ja. ik wil. En ik wil de muziek op landgrafveling onder Ja. aandacht brengen. En weet je, ik ga daar verder geen gewin bij. Maar ik zal het echt niet interesseren of het, ja nou, me geïnteresseerd ook wel of het getraind wordt hier of nee. Want ik vind het gewoon belangrijk. Dit is een stukje cultuur Ja. wordt voorhand opgebouwd. En ik bedoel, daar is toen nog niet veel geld in steken. En dat is gewoon zin. En daar niks meer met gebeurt. Maar ik ga dat inderdaad ook, dat ik nou influencers ging en dingen gegeten. Nu, Ja. het hele internet, wat we eerlijk zien. Ik bedoel, met z'n vroeger een mailtje checken, hoor ze gewoon, het kwam aan. Ja. Nu moet ik tegenwoordig, ik ga toevallig net een artiest Samson kan ik gemaild. Moet ik dan nog volgen, is het mailtje nog aangekomen. Nu is het een spambak gekomen. Of niet kunnen binnen of wat dan ook. Ik bedoel, het is gewoon, internet is gewoon een rioolputje geworden. Dat is het ook. En ik denk, sterker nog, ik had er toevallig van een paar weken geleden een discussie met die over gehad. Ik denk zelfs, stel dat er nu bedrijven zijn die dat hele, en dat is natuurlijk een utopie, maar eigenlijk zou het ze net het tegenovergestelde moeten doen. Dus zou het zich net helemaal moeten terugtrekken. En dat zou een statement zien, om eens gewoon helemaal niks online te doen. Ja. Hè? Dan, Nou ja, dan, goed. dan ben je pas origineel bezig tegenwoordig. Ik zou heel eerlijk, ik bedoel, ik zet privé bijna nooit get erop. Maar gewoon omdat ik het fijn, omdat ik nog allemaal vind dat Facebook en vroeger wordt het een huis, het is een tool om dingen te verkopen. Ja. En ik ben er heel eerlijk, mijn tante Bert naar de wc is geweest, daar stond ik niet op te wachten om dat bericht van te krijgen. En zeker wat ze doen, die is met AI, moest ze die gewoon nog afvragen of het allemaal nog wel wordt is wat ze ziet. En dat is nog veel erger. Ja, al die baby's die tegenwoordig lezen in de kan, hè. Ja, dat ken ik nog wel, maar daar begint langzaam wel een golf van nieuws waarvan ze zich af moet vragen. Wat ik dan nog gaat, is dat nog gaat of niet? En dat vind ik wel een gevaarlijke ontwikkeling. Maar laten we net over AI beginnen, want dan werd het verhaal nog langer. En want daar had ik ook wel mijn mening over. Ik vind het een hele mooie... De overgangende muziek met te maken, hoef ik het eens niet geschreven. Nee, ik bedoel, het is een hele mooie tool, maar dat is het dan nog. Ja. En ja, goed, wat dat betreft, weet je, ja, goed, dan gaat het er toch over. Dan zegt nu die Zand inderdaad tegen me van, ja, het gaat te wiet. En dan denk ik, ja, maar weet je, du hast Excel, Word en dat soort programma's, had ze ook in die leven toegelaten. Dat worden ook hulpmiddelen. En ja, ik ga ook niet kunnen verwachten dat in dit tijd, dat wanneer ik inderdaad een liedje laat in mijn sequence-programma waar ik muziek in maak, dat ik dan de bas vrij kan zetten, digitaal los kan zetten, de zang los kan zetten. Dat zou ik 10 jaar geleden ook niet aankomen. Totdat ik op een gegeven moment dat appje hou, waar ik dan eens proberen en het lukt het. Dat ik dacht van, huh? Ja. Wie weet zijn gekomen? Ja, ja en nee, maar... Maar verandert zelf ook voort. Dat is nog mee eens. Dat bedoel ik. Kijk, maar mensen nu die zagen, ik hoef alleen maar één zinnetje in te geven en dan rolt de gans leedje uit. Ja, ook nog eens een keer alle andere rechten van muziek allemaal geen rekening houden met. Ja. Ja, dan vind ik het toch wel... en als je dan ziet welke beroepen het allemaal gaat tegenwerken tegenwoordig, dan denk ik van, nou, over 10 jaar, ik ben eens benieuwd. Ik denk inderdaad dat de job van grafisch ontwerper anders gaat doen. Ja. Maar Al bleef ik erbij, zonder creativiteit kunt er niks. Nee, maar ook door zoals ze dadelijk zie je dat heel veel producten, en dat programma werd natuurlijk ook immer beter. Hè? Zeker. Dus ik vroeg me af of ze daar nog het verschil zien. Nou ja, God, mijn nichtje bijvoorbeeld, dat tekent heel veel. Hè? Ja. En dan zie ik op een gegeven moment ook van, nou ja, goed, ik voel dan ook een stroming aankomen op een gegeven moment waarin hij zegt van, nou ja, weet je wat, mijn logo had niet die exacte kleur, omdat ik dat kan invullen in de computer. Nee, ik kon dat op een gegeven moment met kleurvulstiften doen, dat ze zo'n logo's iets voor zijn. Dat zie ik echt gebeuren. Nou ja, pak het voorbeeld van de geluidsdragers, hè. Er zijn ooit nog cd's overgestapt, omdat voor de kratsen op de LP niet meer wonen. Het wordt scherper geluid, het wordt allemaal veel beter. Wat zie ze nu? Nu accepteren de lui net Ja. de klank van de LP en nu had eigenlijk hetgene wat we vroeger negatief tegenaan stonden, in krats of weet ik wat, dat werd nu als uniek en als extra waarde ervaren. Ja. Dus laten we er toch maar op houden Dat het in balans blijft. dat het in balans blijft. Dat hoop ik. Ja, hoop ik ook.
Ja. Nou, wil ik met afsluiten. Edwin, dankjewel. Ja. Dat is leuk. Fijn dat ze er was. Ja. Veel succes bij het LVK dit jaar. Het zou fijn zijn om de landgastartiest gewoon in de finale te zien staan. Doe gedekt door dichtste de druk, maar hier roer gaan. Ja, dan neem ik aan dat ik ook gewoon een keertje van die print, toch? Wanneer ik durf ben, Ja. dan moeten we ze even lood op dit platform. Want zoveel aanhangers had ik niet. Dus hoeveel keertjes kreeg ik? 50. Ja, liep ik dan met 48 zitten. Ja. Tenminste, ik neem aan dat ik zelf geen keertje nu gaan. Dus dat tegen geval. Maar ik hang er niet van uit. Maar van zullen zien. Ja. Van zullen zien. Nou ja, in ieder geval bedankt dat zij was. Niks Leuk aan dat we danken. even muziek aan kunnen babbelen. En ja, succes in ieder geval met de muzikale carrière. Dankjewel. Dankjewel.